De jeugd van Zeeland, Brabant en Limburg kreeg dit jaar de gelegenheid door middel van een reizende tentoonstelling, de TISNA, kennis te maken met de cultuur van de overzeese gebiedsdelen. De rondleider vertelt van de godsdiensten, van het mohammedanisme en van het hindoeïsme dat nog op Bali en Lombok beleden wordt. De gamelan getuigt van de muziekcultuur van de volkeren op Java en de omliggende eilanden. Uit dit gebied stamt ook het zo bekend geworden Wayang schimmenspel. De danskunst wordt besproken aan de hand van rijk beschilderde maskers. Een deel van de expositie is gewijd aan de grote cultures. De toepassing van de kapok blijkt uit enkele tentoongestelde gebruiksvoorwerpen. Terpentijn is een ander belangrijk natuurproduct uit deze rijke gebieden. De ijsverkoper is ook op Java een populaire figuur. Een tentoonstelling als deze kan uiteraard slechts een vluchtig beeld geven, maar zij zal zeker de belangstelling kunnen wekken door het rijk geschakeerde leven in de Indische archipel.